Aan de Vijfsprong in Tilburg is maandagmorgen een ginkgo-boom van 10 meter hoog geplant. Het 3700 kilo wegende gevaarte staat enkele meters verwijderd van de plek waar eind november in het holst van de nacht de suikeresdoorn werd gekapt. Later op de maandagmorgen werd in de Engelse tuin op de Vijfsprong ook nog een 11 meter hoge honingboom geplant. En ook deze operatie verliep vlekkeloos.